Sinds 5 jaar is de geschiedenis der wereld tevens de geschiedenis van Handelsblad Cineac. 5 jaar slechts, maar lang genoeg om ons niet meer te kunnen indenken dat er een tijd is geweest dat men niet van dag tot dag in Cineac actuele wereldreizen kon maken. Wat is er in die korte spannen tijds niet gebeurd? Ons eerste lustrum is daarom de aangewezen gelegenheid om een blik terug te slaan op deze belangrijke periode van de geschiedenis der wereld en die van ons land. Het vertrek van de K-18 was de eerste belangrijke gebeurtenis die op ons doek kwam. Maar toen enkele weken later in ons theater vele duizenden meeleefden in de vreugde bij de thuiskomst van de uiverbemanning, was Cineac reeds even onmisbaar geworden als de Courant. Laat ons zeggen als het Handelsblad. In korte tijd was het dus al een gewoonte geworden dat men wat er in de wereld gebeurde ging zien in Cineac. Zoals in die laatste maanden van 1934 het huwelijk van de hertog van Kent met prinses Marina van Griekenland. En een nieuw hoofdstuk van onze door ieder Nederlander met zoveel belangstelling gevolgde luchtvaart, de reis van de snip naar West-Indië. Een nieuw jaar 1935 begon. En in het voorjaar was de belangstelling gericht op de Engelse ministers Simon en Eden die een bezoek brachten aan Berlijn. De Nederlandse mariniers die deel hadden genomen aan de internationale bezetting van het Saargebied tijdens het plebiscit, keerden in ons land terug en werden door Hare Majesteit de koningin geïnspecteerd. En de aandacht ging verder uit naar de wederinvoering van de dienstplicht in Duitsland. Grote sprong te maken, de Drie Mogendhedenconferentie in Stresa. In mei van dat jaar vierde Engeland het 25-jarige regeringsjubileum van koning George de Vijfde. Werd de aandacht gevraagd voor een wereldtentoonstelling waaraan ook Nederland deelnam. Ter ere van de grondlegger van ons gezag in Indië, generaal Van Heuts, werd in de hoofdstad op 15 juni een groot monument onthuld. Duitsland droeg in augustus van dat jaar een zijn grootste mannen, president von Hindenburg, ten grave. De belangstelling der kunstwereld ging uit naar de Rembrandt-tentoonstelling in het Rijksmuseum in Amsterdam, waaruit alle landen de rijkste en kostbaarste doeken van deze grote meester waren bijeengebracht. Dezelfde tijd volgden wij met aandacht de ministeriële crisis waaruit de heer Colijn weer als eerste man tevoorschijn trad. En in het buitenland hield ons de ontwikkeling van het Italiaans-Abessijns conflict in spanning. In het bijzonder toen de Italianen in augustus troepen gingen verschepen naar het land van de negers.
Ons volk was innig begaan met het leed van koning Leopold en het Belgische volk toen op 29 augustus 1935 de geliefde koningin Astrid bij een auto-ongeval de dood vond. De totstandkoming van het Juliana-kanaal was weer een duidelijk bewijs van het feit dat wij Nederlanders grote waterbouwkundigen zijn. En de heer Uwe bewees dat hij met de schaakstukken, in het bijzonder natuurlijk met de paarden, weet om te springen toen hij op 15 december na een spannende wedstrijd Aljechin de titel wereldkampioen schaken afhandig maakte. Op deze filmische feitenrevue mag de filmpionier Lumière, die aan het eind van dat jaar ons land bezocht, niet ontbreken. En toen dat jaar 1935 ten einde was, had Tsjechoslowakije 1 week voor Kerstmis als nieuwe president den heer Beneš verkozen. Het nieuwe jaar 1936 was nog maar enkele weken oud toen Engeland zijn koning de laatste eer bewees. In de internationale politiek was van betekenis de datum 7 maart waarop Duitsland het Rijnland bezette. In de annalen van Spanje blijft 18 juni een gedenkwaardige dag. De burgeroorlog brak uit. Maar wij in Nederland hielden het oog gericht op Berlijn, waar in augustus de Olympische Spelen begonnen en waar vooral onze Nederlandse zwemsters, de Willys, Marietjes en Jopies, en onze sprinter Ozendaap Nederlands eer hoog hielden. 6 gouden, 4 zilveren en 7 bronzen medailles waren een resultaat waarmee een klein land nu weer eens duidelijk bewees dat het ook op sportgebied groot kan zijn. De gulden gaf zijn Olympische geest kort een tijd later op. In september viel hij, of om het wat eerbiediger te zeggen, hij devalueerde. Maar men vergat dat, want... Och, deze beelden spreken te duidelijk voor zichzelf. Zie ze en beleef die gelukkige en blijde dagen opnieuw. Amerika werd Roosevelt opnieuw tot president gekozen. Een grote dag voor de Nederlandse marine was de indienststelling van een kruiser die de naam droeg van onze grootste zeeheld, de Ruyter. December deed koning Edward van Engeland afstand van de troon. In Nederland concentreerde zich de belangstelling toen op ons koninklijk huis
en wel allereerst op prins Bernhard bij diens beëdiging tot ritmeester der huzaren. En vooral op de ondertrouw van onze geliefde prinses Juliana met een prins die, zoals de letterkundige professor Antonie Donker hem schetste, een prins was die ons volk leerde lachen. Een feestelijke dag wachtte ons al spoedig na de intrede van 1937. Het huwelijk van prinses Juliana. Gelukkiger dagen had Nederland in lange tijden niet gekend. Onvergetelijke dagen. Reis was, nam het gewone leven weer zijn gang. De Nieuw Amsterdam, die in maart van stapel liep, was de belangrijkste van onze grote zeeschepen. Van kleiner formaat en niet uit zakelijke, maar uit gevoelens van genegenheid gebouwd, was het jacht Piet Hein, dat het Nederlandse volk het prinselijk paar als huwelijksgeschenk aanbood en dat getuige het gebruik dat daarvan reeds werd gemaakt, een welgekozen geschenk was. Ook Engeland was in het voorjaar van 1937 in feeststemming naar aanleiding van de kroningsfeesten te Londen. En in Frankrijk, meer in het bijzonder te Parijs, werd kort daarna de internationale belangstelling gevraagd voor de wereldtentoonstelling waaraan ook Nederland deelnam. Op 7 juli begon de oorlog in China. In augustus zochten de padvinders uit alle landen het pad naar de World Jamboree in Vogelenzang. Na een voorspoedige en voor Nederland gelukkige tijd, het auto-ongeluk van prins Bernhard op 29 november van dat jaar, schrik en verstilling bracht in het Nederlands gemoed. Toen 1937 voorbij was en in 1938 prins Bernhard van zijn ongeval hersteld, kon de vreugde in Nederland tot ongekende hoogte stijgen bij de geboorte van prinses Beatrix op 30 januari. Nederland, het lage land, was in de wolken. In het buitenland werd onze aandacht getrokken door de aansluiting van Oostenrijk bij Duitsland. Dat de Karimata, 's werelds grootste baggermolen, niet dadelijk in de Indische wateren tin ging baggeren, maar eerst Peter Schelling probeerde het goud uit de lutine te halen, daar zat de romantiek in. En in de lutine voorlopig nog maar één staafje goud. Ten slotte was de Karimata ook maar een tinbaggermolen. September bracht Nederland weer volop feest met het regeringsjubileum van Hare Majesteit de Koningin. Het was een voorrecht feest te kunnen vieren.
Meer nog echter om aan onze met haar volk zo innig medelevende koningin opnieuw eer en hulde te brengen. September wacht München. In november van dat jaar bracht de zo sympathieke koning der Belgen een bezoek aan onze koningin. De hulde die hem overal betoond werd was een duidelijk bewijs van de goede nabuurschap tussen België en Nederland. Het prinselijk paar bracht zijn wintersportvakantie door in Grindelwald met de kleine prinses Beatrix. Op 18 februari overleed Paus Pius XI. Kardinaal Pacelli werd tot zijn opvolger gekozen. Hier in Nederland werd toen begonnen met het versterken der grenzen, een bewijs van actieve neutraliteit. Madrid op 28 maart kwam het eind van de Spaanse burgeroorlog. Italië annexeerde Albanië. Tsjechië kwam onder Duits protectoraat. Nederlands koningin reisde naar België voor een tegenbezoek aan koning Leopold. Ging het Engelse koningspaar de nieuwe wereld en een geestdriftige ontvangst tegemoet. De Oranje, de trots van onze koopvaardijvloot, maakte de 1 juli haar geslaagde proeftocht. Het was die dagen een en al Oranje. Maar echt traditioneel Oranje werden de dagen toen het prinselijk paar een tweede dochter werd geboren, prinses Irene. De kleine Beatrix was, als men het zo zou mogen zeggen, toen al heel wat mans geworden. Dat bleek vooral uit de charmante film door prins Bernard zelf opgenomen. Het was een door ons op hoge prijs gestelde onderscheiding dat de prins deze film voor de eerste openbare vertoning afstond aan Signac, die dit filmdocument, dit schattige filmdocument, weken achtereen moest vertonen om de belangstelling van het publiek te kunnen bevredigen. Ons prinsesje loopt, liep een recordtijd. De reis van Ribbentrop naar Moskou. En de mobilisatie in Nederland zijn de laatste gebeurtenissen die we uit de geschiedenis der wereld van de laatste 5 jaar, dat is uit de geschiedenis van Signac, nog even in herinnering brengen. 5 jaar handelsblad Signac. Hoe gauw zijn ze omgegaan en met hoeveel succes voor onze wereldreizen.
en wat, zo hebben die 5 jaar geleerd, is eenvoudiger dan een sinaasappeltje pakken. Pak er nog vele.